Moederdag bij het Boerenbondsmuseum. Zoals elk jaar werden moeders tijdens Moederdag bij het Boerenbondsmuseum extra verwend met wat lekkers bij de koffie. Ondertussen konden de kinderen voor hun moeder wat moois maken van bloemen. Op het dorpsplein van het museum stond de draaimolen die andere jaren alleen tijdens de Oud-Hollandse kermis in het Boerenbondsmuseum aanwezig is. Onlangs is deze draaimolen samen met een andere kermisattractie, de Schuitjes, door het museum aangekocht. Deze antieke attracties dreigden verloren te gaan, maar met de steun van het ANWB-programma Maatschappelijk Rendement is dit stukje Nederlands cultureel erfgoed behouden voor de toekomst. Zowel de draaimolen als de Schuitjes worden door vrijwilligers van het Boerenbondsmuseum onderhouden. Ik ben geboren hier in Gimmer, in ons eigen Brabantsland. Maar Gimmer is zo veranderd, boerderijtjes die gaan ook nog weg. Ze bouwen er negen huizen en er worden negen anderen. Aan de lopen ook de kinderen, goed schaap op baan. Maar wel grote bengeloven en grote daboven. Ja, Gimmert is zo veranderd, nee, dingen kwamen er op. En ook nog veel nee bewoners, och die wij niet meer verstaan. Maar wij blijven Brabant zingen, dat is ons eigen taal. Wij blijven Brabant zingen, ook al worden ze ons nog niet verstaan. Wij blijven Brabant zingen, over ons dorp en ons geluk. Ja, wij blijven Brabant zingen, tot onze allerlaatste zin. Ja, Gimmer is zo veranderd, meer als vol en minder gruw. Maar je houdt het toch niet tegen, er is ook was niets aan te doen. Maar ik ben een beetje te los, met een op zijn Gimmers kroon. Ik zal daar wel blijven.